De gemeente Noord-Friesland is koprenner in Nederland wat de stijging van WOZ-waarde onbelangt. Wet en wenning in de gemeente. Je er gemiddeld €194.000 kosten, is dat nu €233.000. Makelder Jan Bakker zocht er vooral positief in aan. We hadden jarenlang wel krimp in Noordoost. En nu zien we dat de wenningmerken weer op gang komen, is dat we geen leegstand meer hebben. En ik een goede waardestijging in de wenning hebben. Het is gewoon de waarde die de wenning opbrengt in de merken. Dus dat is alleen maar positief. Ja, een beetje dubbel vanzelfs. Hè? Want aan de ene kant denk je van ja, wij worden neemt en we zijn een grote stijger. Aan de andere kant zullen we er een positief element in. Dat we zeggen van ja, onze regio is in trek en de prijzen passen hem daarop aan. De gemeentelijke OZB-belasting hing het geer met de WOZ-waarde. In Noord-Friesland betuurt de enorme WOZ-stijging nou net voortendaliks dat de inwoners haar een beurs op een kop houden moeten. Ja, daar hebben wij zelfs nooit over, van hoe het komt maar de keerkrachtontwikkeling van onze inwoners. Ook als het gaat om de energiekosten die behoorlijk stijgen. En daarom hebben we het aanroepen hier, want toen stegen de WOZ steeg op bot en toen dreigde de OZB te stijgen. En toen hebben we gezegd, we passen de OZB om. En ik vaar het komend jaar, omdat er hier daar ik al een paar keer aan vrij gaat in een debat, krijgt van de simmer. Dus we denken wij erover om dat weer om te passen en dus net de WOZ te vertalen naar een hogere OZB. Nevens Makelder Bakker is het voor de gemeente nooit tijd om ermee aan de gang te gaan. De trosnee WOZ-waarde van een huis in Friesland is namelijk het aanroene hier met 11% omheen gaan, nevens cijfers van het CBS. De burger had het al moeilijk genoeg met energielesten en orenkosten. En inflatie volgend zou normaal wijzen, maar daarboven net. Gemeentes die hebben in het verleden natuurlijk wel eens de OZB als melkkoe zien. En dat moeten we nou voorkomen. Dus gemeenten die het maar nog gewoon goed opletten gaan.